Ja, Jackie man, Sin, has 3 oudjes ha. Away kijk je, Oh, dat is net één wat uitstaan. Ja, nou, één oudje approach. kijk je owens. Ons vat niks kunnen zien away. Kijk je, als het met elkaar is, veroorzaakt zich. Vat jij kan niet meer. Vat dan niet, vat dan niet. Vat dan niet. Yo, baby. Maar zo, maar je niet zijn voeten zoen. Nee, het is van Bar, ik wil je niet heen. Away, maar even naar England. Maar Nee, los mij. Ik wil voor hockey. Away, zie je van. Sin, oh, ik heb op jullie auto Als getroffen. bro zo wel. Away, kijk je. Het is van Bar, oh je mond. Away, zie je al één keer zo baren. Oh je mond, ik heb jullie auto getroffen. Toen zei jullie niet. Ja. Zo, ik nou voor mij vragen. Ja, kijk je. Ah, gaan baby. Zie je mijn bro, niet aan, want trouwens, ik zie je jongen, bro. Away, wij zijn een sjaap op aan doen. Away, mijn bro, hij is fake, ik wist fake mijn naam. Hij is fake, zei je? Away, ik weet, ik is fake mijn naam, bro. Kijk me nou. Away man. When your baby mama see you. Hij kan wel mij one night stand, bro. Away, mijn bro, wat is het, bro? Away, mijn bro, voer nou. Away, wat is het, mijn bro? Laat ons gaan, mijn bro, wat is het? Away, loop stil door tak. Hoe stoot me, bro? William. Waarom ik het net zo voort? Ik kan niet zien, bro. Kijk je, zei. Away, kan je veel horen? Bier, mijn bro? Hoi, ik weet waar een paar die voor je niet. Waarom kan ik niet zien. het zijn net zo voort, Hoi. zei. Mijn bro, dit is wel meer als dit. Zij dat laat hier Hij heeft kennis. Mijn bro, hoeveel kan zij aan toe? 3. Jo. Hij met gaan rijden. Hij jaren. Away, maar was nog een lekker door dat. Away, maar hoe werkt mijn bro? Zij kennis? Ik moet niet tof ook op door dat man. Ja, je dit toch? Ja, mijn bro. Away. Hij zei nog niet Ik hoor niet, hij is heel Ik weet waar maar te weer betalen. Away, ze betaalt me. Ze is kaas gedaan. Dat worden we kennis te betalen, mijn bro. Hij drinkt kennis, ze kan niet wel hem. Ja, kopie. Ze kan niet wel een team is, kopie diapers. Mijn bro, die diapers is hier. Nee, man, mijn bro. Is mijn vriendje, mijn bro. Ik weet die doen.